kankerapen, hoe gaat het met jullie? Met mij gaat het niet zo best. Ik ben een beetje boos. Een beetje boos? Nou, ik ben eigenlijk gewoon kankerboos. Schaven, richting een milli of twee. Twee blanke keis stellen vragen. Vertel ze dat ik er niks weet. Nu dit ding in zijn oor om langzaam alle hersencellen af te laten sterven. Zo, ik ga even kijken of Jason nog leeft. Zo, even kijken, hij beweegt niet meer. Nou, mooi zo. Dan was dit de vlog weer. Jason is dood. Maar die gooien we zo wel even in een bak met zoutzuur om het lijk op te laten lossen. Houdoe. Godverdomme. Wat een doodser is dat. Wat is er? Steem me nog van die vent. Wat is er aan de hand, Jan? Steem me nog van die vent. Ik ben Nanda. Ik heb het syndroom van Down. Mijn ogen staan iets dichterbij. Ik wil het reuzenrad in, het reuzenrad in. Ik wil het reuzenrad. Reuzenrad. Op de scooter. Eien, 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 eien. Dit een stukje. Toeter, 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 toeter. Met Romana op de scooter. Eien, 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 eien. Weer een stukje met haar rijden. Dit is in ieder geval helemaal top. Tot de volgende keer. Dag vriendjes, dag vriendinnetjes, dat was het dan alweer. Dag vriendjes, dag vriendinnetjes, tot de volgende keer maar weer.